Hebt u bij u thuis een elektrische boiler en een zonnepaneelinstallatie? Wel, dan is de ILU-Heat mogelijk een heel interessante oplossing voor u. Waarom? Een gewone klassieke elektrische boiler die gaat van zodra dat de temperatuur onder de ingestelde temperatuur komt, volop beginnen bij te laten. Vaak komen mensen 's avonds thuis, nemen ze een douche en dan zit eigenlijk uw boiler 's avonds of 's nachts volop elektriciteit te verbruiken. Dure elektriciteit. Terwijl dat er overdag vaak goedkope, lokaal geproduceerde stroom bijna gratis het net opgaat. Hoe lost de ILU-Heat dit op? Wel, de ILU-Heat is eigenlijk een toestel wat u in serie kan zetten met een elektrische boiler. Dus u kan een bestaande boiler gewoon gebruiken. En het toestel meet ook de temperatuur van het water ten allen tijde. De elektrische boiler wordt maximaal gezet, maar ons toestel, de ILU-Heat, de welke ook geconnecteerd is via ethernet of wifi met het internet, gaat uw water bijvoorbeeld op 50 graden gaan houden. En op het ogenblik dat wij merken dat er injectie is naar het net, deze meten we met de ILU-Smart, de welke gekoppeld is aan de digitale meter, dan gaan we eigenlijk dat vermogen bijkomend in warm water steken, waardoor deze boiler bijkomend verwarmd zal worden en een hogere temperatuur zal bereiken overdag, waardoor deze 's avonds niet meer bijverwarmd moet worden en u toch de nodige comfort zal hebben. Dat is eigenlijk een heel goedkope manier en een heel efficiënte manier om eigenlijk uw boiler als batterij te gebruiken. Dus vandaar een heel interessante oplossing om zoveel mogelijk van uw lokaal geproduceerde stroom ook zelf te consumeren. Alvast veel succes met de ILU-Heat.